palais We royal. hebben toegang tot het koninklijk Et nous paleis. sommes le bénéficiaire En we zijn de erfgenamen de tout ce qui est. Amen. van alles dat er is. Jésus est merveilleux. God is liefdevol. Prenons nos cahiers. We nemen onze schriften. Nous allons écouter la parole de Dieu. We zullen luisteren naar het woord van de Heer. Les secrets du progrès dans une famille. En onze thema is het geheim van een vooruitgang in een familie. Pourquoi je dois parler de famille? Waarom zal ik spreken over familie? Parce que la famille est une force. Want een familie is ook een kracht. Parce que la famille nous révèle beaucoup de choses. Want een familie openbaart ons of onthult ons heel veel dingen. Vous savez, dans la famille, le Seigneur a investi beaucoup. Want in de familie heeft de Heer heel veel geïnvesteerd. Tout ce que nous voyons, Alles dat we zien, avant que l'homme apparaisse sur la terre, zelfs voordat de mens geschapen was, Dieu l'a fait pour la famille. de Heer heeft alles geschapen eigenlijk voor de familie en voor de mensheid. Amen. Amen. Lorsque je parle de la famille, Als ik spreek over familie, je touche directement la famille biologique et la famille spirituelle. dan que nous spreek ik sommes over de chrétiens. geestelijke familie, maar ook over je bloedverwanten. Mais je suis en train de parler de secrets. Maar Le ik spreek secret, over het geheim. il y en a plusieurs. Het geheim, sorry. Amen. Amen. Il y en a plusieurs. Het zijn er heel veel, Je parlais de un maar ik zal één geven qui est très important die heel belangrijk is. parmi tous les secrets que nous devons découvrir Dat we moeten dans nos ontdekken familles. in onze gezinnen. Vous savez, pour que l'église soit efficace, l'église doit travailler sur des familles. Zodat een kerk eigenlijk sterk en machtig kan zijn, moeten we altijd werken met de Parce families. que toute personne qui vient dans une église, il appartient ou elle appartient dans une famille. Maar iedereen die in een gemeente komt, heeft familieleden. Alléluia. Amen. Mais le secret, c'est quoi? Maar wat is het geheim? Le secret, c'est quelque chose qui est caché, Het is iets die verborgen is, mais qui a une grande valeur. maar die een grote waarde heeft. Dès lors qu'on n'a pas encore découvert le secret, En zolang dat je het geheim nog niet ontdekt hebt, dès lors que toi, tel que tu es devant moi, tu n'as pas encore découvert le secret of dat jij nog niet het geheim hebt ontdekt pour ta destinée, voor je lotsbestemming, tu vas commencer à tâtonner dans ta vie. dan ga je eigenlijk dingen niet weten waar je naartoe gaat of wat je moet doen. Lorsqu'on découvre le secret, Maar als je het geheim ontdekt, on devient heureux. dan word je gelukkig. Parce que tout ce qui était ambigu Want alles die verborgen was, devient clair. wordt duidelijk. Alléluia. Amen. Parce que le secret t'ouvre, te montre le chemin. Want het geheim toont je eigenlijk de weg. Lorsque, bien-aimé, le monde n'a pas encore trouvé le chemin, Want als de wereld de weg nog niet terugvindt, bien que la loi était là, ook al was er de wet, mais le monde tâtonnait. maar de mensen wisten niet wat ze moesten doen. Les hommes mouraient Ze toujours gingen dood, sans espoir. zonder hoop. Mais lorsque le secret est venu, Maar wanneer dat geheim opnieuw de aarde is il gekomen, n'est plus resté secret. is het geen geheim meer Parce que geworden. l'autre fois, il fit un secret. Want in de oud verbond was hij Mais verborgen. lorsqu'il est apparu, Maar wanneer dat hij tevoorschijn kwam, il s'est exposé et dit, je suis le chemin. heeft hij het tentoongesteld en zegt, kijk, ik ben La de weg, vérité et la de vie. waarheid en het leven. Amen. Toute personne qui cherchait la vie, En iedereen die het leven zocht, il a compris que le secret de la vie, c'est celui-ci qui en est dat en we face de begrepen moi. van het gegeven van het leven is eigenlijk die man die voor mij staat, dus Jezus Christus. Toute personne qui n'était pas dans le chemin, Iedereen die niet in de weg zat, qui était au bord du chemin, die buiten de weg bewandelt, il tâtonnait, die niet wisten wat ze moesten car doen en il wat ze cherchait moesten le gaan, bonheur. want ze zochten voor geluk. Mais il a compris que celui qui est en face de moi, Maar die mensen hebben ook begrepen van die Il est persoon le die chemin. Christus voor mij is de weg. Amen. donc si je vais entrer, démarrer ma destinée, En als ik mijn lotsbestemming wil halen of behalen, je dois le suivre. moet ik hem volgen. Lorsqu'on découvre le secret, Als je het geheim ontdekt, on devient heureux. dan word je gelukkig. Alléluia. Amen. Jésus a dit à Pierre, il dit, si tu es heureux, Simon, fils Zoals de Jezus Jonas. staat tegen Petrus van je bent gelukkig, Petrus, je zoon van Pourquoi? Parce Jonas. qu'il suivait un homme,
Mais il ne savait pas qu'il est le secret de la vie. Want Petrus volgde Jezus Christus zonder te beseffen dat Jezus Christus eigenlijk het geheim van de weg is. Of van het Mais le leven. jour où Simon a compris que celui-ci est le Fils de Dieu, Maar wanneer hij begreep dat Jezus Christus eigenlijk de Zoon van God is, le porteur de la vie, de drager van het leven, le jour-là, Jésus lui a dit, il dit, tu es heureux. en die dag zei Jezus Christus tegen Petrus van je bent gelukkig. Qui me saisit? Wie begrijpt mij? Alléluia. Amen. Tant que tu n'as pas encore découvert le secret, Zolang dat je het geheim nog niet ontdekt hebt, tu peux prier. mag je bidden Tu peux être dans la présence de en Dieu. aanwezigheid van God Tu peux zijn. venir à l'église. Je kan naar de gemeente komen, Mais tu es dans le flou. maar daar ben je in de duisternis. Tu chercheras. Je gaat zoeken en zoeken en zoeken. Mais je vais vous dire une chose. Déjà, le secret, vous le connaissez. Maar ik zal het jullie zeggen, het geheim kennen jullie. Mais il doit devenir votre secret. Maar hij moet ook jouw geheim zijn. Vous savez, on peut avoir un diamant. Bijvoorbeeld, je kunt een diamant Vous hebben. savez, un diamant, c'est un mystère parce que c'est un secret, ça se trouve sous la terre. Want diamant is ook een geheim en een mysterie, want het zit onder de aarde. Il faut creuser. Je moet gaan graven. Lorsque tu creuses, tu prends le diamant et que tu ne sais pas que tu as le diamant, tu vas commencer à aller chercher d'autres pierres pour avoir le bonheur et pourtant tu as le bonheur. Want eenmaal dat dat in de grond zit en je graaft en je zoekt dat op, maar als je dan niet weet dat dat een diamant is, dat je denkt dat dat gewoon een steen is, ga je blijven zoeken terwijl je eigenlijk al het geluk in je handen hebt. Alléluia. Amen. Jésus est la clé de bonheur. Nous avons Jésus, mais nous ne savons pas l'utiliser. Pourquoi? Parce qu'on est ignorant de ce que nous avons. En Jezus Christus is de sleutel van ons geluk, maar soms beseffen we dat niet, we begrijpen dat niet, dat wij hem hebben en dat hij eigenlijk de sleutel is van ons geluk. Un chrétien va chercher un psychiatre, pourtant il a le psychiatre par excellence. Bijvoorbeeld een christen die gaat een psychiater raadplegen, terwijl dat je een psychiater eigenlijk had Jezus Christus. Chose impossible. Onmogelijk. Quelqu'un qui a un diamant, il cherche les braises pour aller vendre, pour avoir le bonheur. Het is alsof iemand die een diamant had, maar die pakt een gewone steen om te gaan verkopen voor een geluk, terwijl je een diamant voor je hebt. Alléluia. Amen. Tu peux découvrir le secret, mais tu ne sais pas que tu l'as déjà découvert et tu continues à le chercher. Het is dat je eigenlijk het geheim al hebt ontdekt, maar dat je niet beseft dat dat het geheim is, en dan ga je eigenlijk verder zoeken naar iets anders. Alléluia. Amen. C'est très malheureux Het is ellende. pour les chrétiens. Pour Hier, le j'étais reste. avec les jeunes. J'ai béni l'Éternel pour les jeunes qui étaient hier. En gisteren was er jongerendag, ik zie jongeren die aanwezig Parce waren. qu'ils étaient richement bénis. Ze waren echt Car gezegend une pensée céleste. met een hemelse gedachte. Et aussi, s'ils sont intelligents, ils vont le mettre en pratique. Ils verront la gloire de Dieu dans En leur als ze vie. intelligent zijn, zullen ze dat ook in de praktijk zetten en zullen ze ook de glorie van God meemaken in hun leven. Alléluia. Amen. Voilà, sinon, je vais changer de voix. Le secret du progrès. Het geheim van vooruitgang. Le progrès, c'est quoi? Wat is vooruitgang? Le progrès, c'est un changement. Het vers is le een bien. verandering naar het goede. Lorsque tu progresses Want als je vooruit gaat par rapport à un in domaine, een bepaalde domein, et tu vas voir que ce domaine avance. en je ziet van er is een vooruitgang, er Dat is zijn een succes in wat je onderneemt. Mais lorsque tu es dans un domaine En als je in een bepaalde domein où zit ça n'avance pas, en dat het niet vooruit donc tu gaat, n'as pas encore trouvé le progrès. dat we zeggen dat je nog geen vooruitgang hebt Or, pour geboekt. trouver le progrès, tu dois savoir les secrets. Maar om vooruitgang te boeken moet je het geheim kennen. Alléluia. Amen. Et tu ne peux pas avancer sans avoir une force qui te pousse à avancer. Maar je kan niet vooruit gaan zonder dat er een kracht achter je zit om je een duwtje te geven om vooruit te gaan. Alléluia. Amen. Les gens qui se mettent, qui s'engagent à certaines choses, sans pour autant, bien aimé, découvrir le secret, ils n'avanceront jamais. En mensen die iets willen ondernemen zonder het geheim te kennen, zullen nooit vooruitgang kunnen boeken. Le progrès, c'est un mouvement en avant. Want vooruitgang is wanneer je vooruit gaat. Le progrès, c'est un développement. En development. Tu dois le vivre, c'est une réalité que tu dois vivre dans toute ta vie. Het is, je moet meemaken in je leven. On peut lutter pendant autant de temps, mais il y a un moment où on doit aussi se jouir. Maar je kan eigenlijk je best doen en veel effort doen, maar op een bepaald moment moet je ook gaan verheugen van je vooruitgang. Le progrès, c'est une progression. Dus vooruitgang is vooruitgang. Mais cela est lié à un secret. Maar het is altijd verbonden met een geheim. Je parle de la famille. Dus ik spreek over de familie.
of gezet. Suivez-moi très bien de la manière dont je vais exposer mon message. En je moet goed meevolgen om mee te zijn. Parce que lorsqu'on parle de famille, les gens attendent seulement qu'on parle des choses qui se passent au salon et dans la chambre. Mais pourtant la famille a plusieurs choses. Maar sommige mensen, als we spreken of wanneer dat we prediken over het gezin, ze denken meestal wat er gebeurt. Over de familie, ze denken meestal wat er gebeurt in hun huisomgeving. Alléluia. Amen. Lorsqu'on cherche à parler, ou bien passer le temps sur les choses supplémentaires, mais on laisse les vrais problèmes, rien ne sera résolu. Maar als we enkel spreken over de supplementaire zaken zonder de echte oorzaken te gaan bespreken, dan gaan we geen oplossing kunnen vinden. Je vais donner un exemple. Ik ga een voorbeeld geven. Proverbe chapitre 18. Spreuken hoofdstuk 18. Verset 22. Dus Spreuken hoofdstuk 18 vers 22. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Alléluia. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Qui obtient la grâce? Wie krijgt het gunst? C'est celui qui obtient la grâce. Je vais montrer. Och, hoe mee? La Bible ne dit pas que celui qui a une femme De Bijbel zegt niet de persoon die een vrouw heeft. a le bonheur. Mais celui qui trouve. Maar degene die krijgt, Cela veut dire que pour trouver, il faut faire quoi? om te Chercher. vinden moet je zoeken. On cherche seulement ce qu'on ne voit pas. Dus je zoekt enkel wat je niet ziet of wat je niet hebt. Alléluia. Amen. Donc, la femme, Dus een vrouw, c'est un bonheur. het is een geluk. Mais un secret Maar het geheim is, caché het is een geheim die que verborgen l'homme is, maintenant doit chercher die een man moet gaan zoeken. pour son bonheur. Voor zijn eigen geluk. Lorsque tu ne cherches pas, Dus als je niet zoekt, tu trouveras une femme, ga je wel een vrouw vinden, mais qui ne t'apportera jamais le bonheur. maar die je geen geluk zal Parce brengen. que ce n'est pas elle que tu dois trouver. Want het was niet die persoon dat je moest zoeken. C'est-à-dire, Wat bedoel ik ermee? quand on cherche, Als je zoekt, on doit avoir la patience. moet je geduld hebben. Lorsque tu trouves En als je vindt le bonheur, het geluk, dus die vrouw, tu dois aussi sentir la joie parfaite. dan moet je een volmaakte vreugde in je hart voelen. Suivez mon exposé. Et nous devons aussi développer notre intelligence. Dan moeten we onze intelligentie ook gaan developeren. Vous savez, surtout les chrétiens, Zeker de christen, nous avons la facilité d'aller dans une salle de fitness. we willen, Faire quoi? we gaan bijvoorbeeld gaan Développer nos fitnessen, biceps. we willen ons lichaam gaan tonen. Développer la taille. Faire les ondes dans le ventre. Ja, dat je abs en al krijgt. Et puis tu les verras faire quoi? Comme ça. En dan zie je dat met foto's en ze tonen het dan hun Alléluia. buik, Mais spieren. vous développez les muscles du corps, Dus we willen wel spieren gaan nous oublions de développer ontwikkelen, maar wat we even vergeten is onze hersenen ook gaan trainen. qui a besoin aussi de fitness. Onze hersenen hebben ook zo dat fitness nodig, de Pour que ça geestelijke, soit développé zodat dat afin ontwikkeld de kan pouvoir saisir worden la pensée de om de Dieu. gedachten van de Heer beter te begrijpen. Si tu développes le muscle du thorax, Want als je gewoon Met enkel ons werkt cerveau met est je petit. lichamelijk spieren, maar je hebt een kleine tu hersen, ne peux pas saisir la pensée de Dieu. dan kan je nooit de gedachten van de Heer begrijpen. Et il te sera difficile de trouver le bonheur. En het zal je moeilijk zijn om het geluk te vinden.
geluk brengt, c'est elle qui apporte des solutions. dan is die persoon die ook een oplossing meegeeft. Si la femme, Als de vrouw elle a un bonheur, een geluk is, ou bien elle a en lui, en elle, une richesse, of in haar zit er een rijkdom, cela veut dire que la femme apporte des solutions dans la vie de l'homme. dan wil zeggen dat de vrouw bepaalde oplossingen brengt in het leven van die man. Maintenant Dieu dit ceci, Maar wat zegt God? c'est une grâce Het is een gunst qu'il a obtenue de l'Éternel. dat die man krijgt van de Heer. Si cela est une grâce, Als dat een gunst is, cela veut dire que ce que la femme aussi obtient, c'est une grâce. dan wil zeggen wat de vrouw ook in haar heeft, is ook een gunst. On ne peut pas trouver ce qui est grâce par les efforts personnels. Maar je kan nooit iets terugvinden wat een gunst is met je eigen krachten. Qui est en train de me comprendre? Amen. J'aimerais bien aujourd'hui une famille soit rebâtie. Ik wil vandaag een familie weer opbouwen. Une femme se ressaisisse Dat de vrouwen begrijpen wie dat ze zijn, et un homme se ressaisisse. maar ook een man. Le monde De wereld ne travaille pas pour nous unir. de wereld werkt nu om ons samen te brengen. Le monde travaille pour nous désunir. Maar het is ons om ons te verdelen. Parce que là où il y a les intérêts, les gens ne s'unissent pas. Maar wat het benefits zijn, de mensen gaan nooit samenkomen. Celui qui cherche les intérêts, c'est ce que, au travers d'elle, tu vas avoir un peu de l'intelligence pour te ressaisir. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va chercher à vous désunir pour pouvoir bien te saisir. Bijvoorbeeld als iemand iets wil krijgen van iemand, meestal wat gaan de mensen doen? Ze gaan mensen of vrienden verdelen, waarom dat je alleen blijft met die persoon, omdat je eigenlijk alles uit kunt krijgen uit die persoon. La mutation du monde, le changement du monde, De verandering van de wereld, n'est pas faite pour que nous soyons unis. het is eigenlijk niet gemaakt om ons samen te brengen. Non, raison pour laquelle les valeurs divines doivent disparaître. Daarom moet de goddelijke, Les valeurs divines. ja, goddelijke waarden moeten verdwijnen in de wereld. Vous comprenez? Et raison pour laquelle vous voyez aujourd'hui une parfaite unité devait régner dans la famille. En we zien, normaal moest een eenheid en samenhorigheid zijn in de gezinnen of familie. Si nous ne comprenons pas ça, les Want als wij dat niet begrijpen, de duivel weet dat wel, hij begrijpt dat wel. il travaille Daarom werkt hij dag en dans nacht des familles. in de families om ons te verdelen. C'est là où il y a l'unité, parce que c'est que là où il y a l'unité, il y a une force. Dus hij verdeelt de gezinnen en familie omdat hij weet van als er samenhorigheid is en dat mensen samen bij elkaar zijn, dan vormen jullie een kracht. Il va détruire la famille biologique. Dus hij verdeelt eigenlijk de biologische Il familie. revient aussi à l'église. Toucher ceux qui sont faibles. En dan komt hij ook naar de gemeente, omdat wij ook een familie vormen, om de personen te raken die zwak zijn. Toucher ceux qui sont distraits. Mensen die afgeleid zijn. Afin de les amener à se séparer des autres. Om zich af te scheiden van de ander, of Et van c'est de alors que gemeente. l'église tombe en faiblesse. En zo ontstaat er eigenlijk een zwakke punt in de gemeente. Pourquoi? Parce que la Bible dit, si deux personnes s'accordent pour demander quelque chose à Dieu. Mais si vous êtes 100, vous êtes 1000 et que vous ne vous attendez pas, vous faites rien. Maar de Bijbel zegt, waar er 2 of 3 mensen samenkomen en iets vragen aan de Heer, zullen ze ook krijgen. En stel voor dat jullie met 1000 mensen zijn, maar jullie komen daar niet met elkaar overeen, dan ga je ook niets krijgen van de Heer. Alors si le peuple, si les enfants de Dieu ne comprennent pas, bien-aimés dans le Seigneur, même dans nos maisons, vous serez là, mais vous n'êtes pas fort. En daarom, als we dat niet begrijpen, zelf in de gemeente, zelf als je thuis bent met je gezin, zullen we nooit krachtig en machtig zijn. Vous n'arriverez pas à accomplir le vrai besoin Jullie gaan nooit echt weten welke doelen dat jullie moeten bereiken. qui peut vous amener une paix durable. Die eigenlijk een vreedzame omgeving of atmosfeer kan creëren. Alléluia. Amen. Oui, ce n'est pas la paix aujourd'hui et demain ça se brise.
une paix durable. Je dis durable. Dus een langdurige vrede gaan ontwikkelen in je huis of in je familie. Le bonheur se cache. Het geluk wordt altijd is verborgen achter de vrouw. Mais il faut un homme qui a une vision perçante. Maar er moet een man zijn die eigenlijk een visie heeft Pour découvrir om te ce qui est ontdekken caché dans la wat femme. verborgen is in die bepaalde vrouw. Et Dieu dit, En God zegt, ce n'est pas parce que tu sais draguer het is niet omdat je goed kan verleiden, que tu as pu recevoir ce bonheur. dat je het geluk of die vrouw hebt kunnen ontvangen, maar het is een gunst van de Heer. C'est lui, bien-aimé, qui vit le fruit de la grâce. Dus iemand die de vruchten van de gunst beleeft of leeft, Celui qui croit à cette grâce. het is enkel de mensen die geloven in het gunst van de Heer. Je bénis Dieu parce que C'est il m'a une amené à une réflexion un peu profonde Omdat hij mij gedachtegang een beetje heeft kunnen verdiepen. pour comprendre que il y a certaines choses qui se passent dans les familles. Om te begrijpen dat bepaalde dingen die gebeuren in de gezinnen en families. C'est vraiment une grande responsabilité des hommes. Maar het is eigenlijk een grote verantwoordelijkheid van de mannen. Parce que vous savez, aujourd'hui, quand on parle de famille, ça devient comme un combat, comme une concurrence où les mamans attendent qu'on attaque les papas et les papas attendent qu'on attaque. Non, on n'est pas dans cette dimension, c'est une dimension trop bas. Pourquoi? Parce que nous ne résolvons pas des vrais problèmes. Mais nous devons répartir du commencement pour pouvoir savoir ce que Dieu a voulu et ce que Dieu a mis dans l'homme, ce que Dieu a mis dans la femme. Er is een soort verdeeldheid in de gemeente waarin we spreken over families. De papa's willen dat de gedragen van de handelingen van de vrouw worden besproken en vice versa. Terwijl dat eigenlijk effectief niet het probleem is, maar dat we ons meer moeten gaan verdiepen van waar zit het probleem en hoe kunnen we dat oplossen. Une femme qui apporte en lui cette charge de bonheur. Want een vrouw die een geluk in zich heeft, c'est une femme qui apportera beaucoup de solutions. Het is een vrouw die heel veel oplossingen zal geven, heel veel gedachten pour l'épanouissement de son mari. Voor eigenlijk het goede gang van haar man. Alléluia. Amen. Bien aimé, s'il y a les hommes qui sont là, et je sais qu'il y a peut-être certains hommes en ligne, et j'aimerais vous dire, pour découvrir le bonheur om het geluk te vinden of te ontdekken die zit in je partner, tu dois avoir le temps d'écouter ce qu'il te dit. Dan moet je meer gaan luisteren wat de vrouw zegt. Ce qu'elle te dit, wat zij zegt, c'est ça qui détermine ce qu'elle est. Dat is wat bepaalt wie dat ze is. Alléluia. Amen. Si la femme voit seulement, tu sais, tu dois faire ceci pour moi, tu dois faire ceci pour ma famille, tu dois faire ceci pour, et tu vois rien de bonheur en toi, bien-aimé, tu ne vas jamais progresser. Pourquoi? Parce que le bonheur qui est dans la femme a pour but d'amener le épanouissement dans l'homme. Maar je moet weten, als je gewoon hoort, je verloofde bijvoorbeeld, die elke zegt, ja, je moet dat doen voor mij, je moet dat doen voor mijn familie, dat en dat en dat. Dat zegt al heel veel, dus eigenlijk kijkt ze niet naar jouw geluk, maar eigenlijk haar eigen geluk. Terwijl dat zij, het geluk dat zij draagt, is eigenlijk voor jou. Amen. C'est une femme qui peut voir ce que l'homme ne voit pas. Want het moet een vrouw zijn die ziet wat jij niet ziet, wat een man niet ziet. C'est une femme qui peut dire ce que l'homme n'a pas encore dit. Of een man dat je nog nooit, een gedachte dat je nooit gehad had, en zij vertelt dat jou en je boekt ook voor haar. C'est une femme d'inspiration. Het is een vrouw vol inspiratie. Une femme qui prend le temps pour bâtir son intérieur. Dus een vrouw die tijd neemt om eigenlijk haarzelf op te bouwen. Alléluia. Amen. Enrichir, embellir. Het verrijken van jullie, van wie dat ze is, maar ook van jullie relatie. C'est un travail. Het is een werk. Une femme, een vrouw, qui connaît sa valeur, die haar eigen waarde kent, et qui sait comment travailler dessus. En weet ook hoe dat ze dat moet bewerken. Pour maintenir ce qu'elle est. Om te behouden wie dat ze is. Vous savez, pour que le diamant soit si cher, soit si brillant, il n'a pas commencé à être brillant. Le diamant subit un travail terrestre. En zo van een diamant, als je dat uitgraaft uit de grond, is dat eigenlijk heel bruut. Maar eenmaal dat bewerkt wordt en dat
meer waarde krijgen door de glans en de vorm en zo verder. Une pierre noire, travailler jusqu'à devenir brillante. C'est ça une femme. En dat is ook een vrouw. C'est une femme Het is een vrouw qui se laisse travailler en coulisses par Dieu. die zich laat bewerken door God in het geheim. Mais lorsqu'il dégage, Maar wanneer ze spreekt, si maintenant l'homme est intelligent, en als een man voor haar staat en die intelligent is, elle va se parler par ce qui se dégage dans la parole. gaat hij kunnen vooruit, hoe zeg je dat? Gaat hij vooruit kunnen gaan door wat de vrouw hem vertelt en zegt. Amen. L'église a besoin de ce genre de femmes aussi. De gemeente heeft ook zulke vrouwen nodig. Les femmes qui apportent cette influence de bonheur. Dus de vrouwen die eigenlijk de gemeente beïnvloeden met heel veel geluk. Dat hebben wij ook nodig. La femme tsunamite. De tsunamische vrouw. Ils avaient tout. Ze hadden alles, ze waren wel Mais il n'y avait geslaagd. pas de bonheur dans leur Maar er maison. was geen geluk in hun huishouden. Il n'y avait pas de bonheur. Ze hadden geen kind. Il n'y avait pas d'enfant. Ze hadden geen kind. Autant de temps qu'ils ont fait, il n'y avait pas d'enfant. Dus ze waren oud geworden zonder kinderen. L'homme a vieilli. De man was heel oud geworden. Il n'avait plus de force. Ze hadden geen kracht, hij had geen kracht meer. Elles étaient là. Les deux vivaient. Ze leefden maar zonder een kind, maar wel gesteld, geen vooruitgang. L'homme ne savait plus quoi faire. Il attendait la mort. Want die man wist niet meer wat hij moest doen om een kind te krijgen, dus hij wachtte gewoon hij wachtte op zijn dood. Mais sa femme Maar zijn vrouw croyait encore à la semence de vie que Dieu lui avait donnée. geloofde nog aan de zaad van het leven dat God haar had gegeven. Et la femme a écouté Dieu. En die vrouw had God gehoord. Elle a vu un homme qui Hij passe. zag een man passeren. Il dit cet homme. Hij zag die man. Elle dit cet homme Die man. n'est pas n'importe qui. Het is niet zomaar een man, C'est un saint homme de Dieu. maar dat is een heilige man van Je dois God. l'amener chez moi. Die moet bij mij L'homme komen. était là fatigué Die man was al oud dans ses pensées. en zijn gedachten. Il faut découvrir maintenant un secret Maar hij moest een geheim qui devra apporter ontdekken la lumière et la solution. die een oplossing, een licht ging brengen in hun huis. Alléluia. La femme est partie dire à son mari, En die vrouw, die welgestelde vrouw, ging il y a un homme qui naar passe ici. die zei, ja, ik zie altijd een man voorbij gaan bij ons thuis. Nous devons l'accueillir. We moeten hem ontvangen. Nous devons la traiter très bien. We moeten hem goed behandelen. Moi, je sens qu'il est un homme qui a quelque chose d'extraordinaire. Want ik voel dat dat niet zomaar een man is, maar hij heeft een extraordinaire iets in hem. Les hommes sont pleins de jalousie. De mensen zijn... Les hommes sont Generaal of pleins. les hommes? Les hommes. Ja, C'est mensen... le caractère de Ah, ja. l'homme. De karakter van een man, van mensen zit vol jaloezie. L'homme est créé orgueilleux. We zijn hoogmoedig geschapen. Des fois, laisse avec des gens que tu viens. Non, je ne veux pas des hommes ici. En dan bijvoorbeeld Armand kon zeggen van, ik wil geen man in mijn huis, je kent hem niet eens. Mais la porte-bonheur a vu que cet homme-là va nous apporter quelque chose. Maar het geluk dragen, dus de vrouw zag van, die man die telkens ons huis voorbij gaat, hij zal ons iets geven. Et la femme a pu convaincre son mari. En die vrouw had eigenlijk haar man kunnen overtuigen om Elisa eigenlijk te kunnen ontvangen. Et cet homme est entré dans leur maison. Vous connaissez la suite à la Jullie fin. kennen het verhaal en het einde. Ils ont eu un enfant. Ze hebben dan een kind gekregen. Le bonheur, la joie Het geluk est entré dans leur maison. is binnengegaan in hun huis. Parce que la femme Want die vrouw était digne d'apporter ce bonheur. was waardig om het geluk te dragen.
Alléluia. Amen. Cette femme porte le bonheur. Dus die vrouw was eigenlijk een geluksdrager. Qui apporte la paix. Het is een vrouw die vrede geeft. Non. Ce n'est pas une femme stressante. Parce que des fois le stress, c'est un signe d'échec. Maar je moet weten, stress, dat is gewoon een teken van falen. C'est un signe d'incapacité. Een teken van incapaciteit. Lorsque tu sais ce que tu es, Als je weet wie dat je bent, ou tu sais que tu peux ce que tu es en train de faire, of dat je kunt doen wat je wilt doen, même si ça te complique, want zelfs als het een beetje moeilijk wordt, zelfs als het te lang duurt, ga je rustig parce zijn. que j'arriverai au bout et je vais réussir. En dat je weet, dat je beseft van, ik zal wel mijn doelen kunnen bereiken. Alléluia. Amen. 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 Une femme Een vrouw qui sait combien elle est, die weet wie dat ze quelle est la is, valeur qu'elle dégage, welke waarde dat ze draagt. ne se comporte pas comme tout. Gedraagt zich niet als alle vrouwen. Alléluia. Amen. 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 Maintenant, ma question est la suivante. Maar wat is mijn vraag? Ça, je suis Voor parti jullie? pour demander, se poser des questions. Ik heb heel lang nagedacht om die vraag te stellen. Au XXIe siècle, Maar au temps où nous vivons maintenant, ces genre de femmes existent encore. de vraag die ik mezelf stelde was in de 21ste eeuw, dus de tijd dat we nu leven, bestaan zulke vrouwen nog? Alléluia. Amen. Suivez-moi très bien. Est-ce qu'il y a des mamans ici? Zijn er mama's aanwezig? Je ne vous attaque pas, je suis en train de Ik attaqueer jullie niet of ik val jullie niet aan, maar ik wil jullie gewoon onderwijzen. Ik wil jullie gewoon openbaren en onthullen wie dat jullie Je suis zijn. en train de révéler la valeur que Dieu a mise en vous. Dat jullie ontdekken welke waarde dat jullie hebben en wat de Heer in jullie heeft Je suis en train gestoken. de vous dire que dans la maison comme à l'église, vous avez une grande place. Dat jullie moeten weten, thuis, in een gezin, in de familie of in de gemeente, hebben jullie een grote plaats. Lorsque vous demeurez ignorant, Want als jullie onwetend on zijn, vous parle seulement, tu ne sais pas préparer, tu ne sais maar pas je faire weet niet hoe ça, je tu moet ne sais pas faire koken, ça. je weet niet hoe je dat moet doen, dat is Parce niet. que Dieu a investi dans ta vie. Et lorsque tu ne sais pas ce que Dieu a mis en toi, tu ne sauras pas l'utiliser. Maar als je niet weet of niet ontdekt wat de Heer in jou heeft gezegd, ga je dat niet kunnen in praktijk zetten. Alléluia. Amen. La femme, Dieu ne dit pas telle ou telle femme, la femme, il dit la femme. Want de Heer zegt Une niet femme. een categorie van vrouw, maar de Heer zegt een vrouw. Mais le problème c'est quoi? Ici, les responsabilités sont partagées. En je moet weten, en hier de verantwoordelijkheden zijn verdeeld. Le bonheur que la femme véhicule avec, Dus het geluk dat de vrouw met zich ce n'est brengt, pas une mérite, het is niet iets dat ze verdient, mais c'est une grâce. maar het is een gunst van de Heer. Alléluia. Amen. Et maintenant, l'homme qui découvre Maar die man die cette femme het geluk of die vrouw ontdekt, a aussi obtenu une grâce. heeft ook een gunst van de Heer gekregen. Mais maintenant, écoutez. Comment est-ce que la grâce est détruite? Maar hoe wordt de gunst eigenlijk verwoest? Lorsque la grâce est remplacée par les œuvres, par le mérite, par des éloges personnels, Dieu retire son empreinte de ce qu'il a mis en place. Het gunst verdwijnt enkel wanneer dat je denkt van wat hij kan en wat hij doet eigenlijk je eigen krachten zijn en door je eigen intelligentie of schoonheid. Alléluia. En de hertreedt, Une femme à vertu dus een vrouw ne doit pas commencer à croire que non, dans notre famille, nous sommes des chansards. Dans notre famille, nous sommes bénis. Nous sommes dans la lignée de notre tante. Non, vous n'êtes pas dans la lignée de votre tante. Ce n'est pas votre tante qui a investi le bonheur en toi, c'est Dieu. En sommige mensen die zeggen, ja, in onze familie, alles gaat goed en we hebben veel geluk, het is door mijn tante of door mijn moeder. Nee, het is niet door je tante die eigenlijk al die gunsten hebben geïnvesteerd in jou, maar het is God. Lorsque toi tu crois que tu as suivi la chance de ta tante ou la chance de ta maman et tu vas commencer maintenant à t'éloigner de celui qui a investi le bonheur en toi et tu le perdras. En als je niet beseft dat God is degene die je die gunsten, de gunst hebt gegeven, dan hoe zeg je dat? Jaag je eigenlijk God weg van je. Alléluia. Amen. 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 Maintenant, lorsque l'homme trouve cette femme de bonheur, et il est maintenant ignorant de savoir que la femme que j'ai trouvée
elle est pour moi une porte-bonheur et je dois l'entretenir pour conserver ce qu'elle a. En als de man die eigenlijk een vrouw... En de man die eigenlijk een vrouw vindt die het geluk draagt, maar die het niet begrijpt dat van die vrouw heeft iets gekregen van de God, ga je dat niet goed kunnen behouden en bewaren en beschermen, waardoor dat je eigenlijk die gunst verwoest. Est-ce que quelqu'un me comprend? Begrijpt iemand mij? Il est temps que nous puissions prêcher. Het is tijd om te prediken en te verkondigen. Comme je suis en train de le faire maintenant. Zoals ik het nu doe. Nous devons réfléchir. We moeten nadenken. Parce que Dieu a renouvelé notre intelligence. Want de Heer heeft ons een nieuwe intelligentie gegeven. Et on ne doit pas prêcher sentimentalement. En we moeten niet prediken met emoties en gevoelens. Sans pour autant aller passer aussi à une certaine manière de réfléchir, d'une manière pédagogique. Mais c'est très dangereux. Pourquoi? Parce que lorsque l'intelligence de Dieu ne fonctionne pas dans l'homme, l'homme ne saisit rien qui vient de Dieu. Want als de intelligentie van God eigenlijk niet in iemand zet, of niet, als je niet denkt als God, dan ga je zelf niet kunnen behouden en begrijpen wie je bent of wat je gaat doen, maar je begrijpt de gedachten van de Heer. Le bonheur de Dieu dans la femme se détruit lorsque la femme maintenant ne sait pas comment entretenir ce que Dieu a investi en elle par la prière, par la volonté de Dieu. Dus het gunst kan je enkel behouden door gebed en ook de wil van God zien, maar als je dat niet behoudt en bewaart en beschermt, ga je dat ook vernietigen en verwoesten. Car une grâce, il faut l'entretenir Want een par gunst la prière, moet je behouden met meditatie, de wil van God doen en een gebed. Positif face à l'éternel. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Maintenant, voici une autre chose qui se passe. En nog iets anders dat gebeurt. Les femmes sont les reflets de bonheur, n'est-ce pas? En je moet weten, de vrouw, dat is een reflect van het geluk. Mais maintenant, il y a trois choses. Er zijn 3 dingen qui brisent ce que Dieu a investi dans la femme. Die breekt, verwoest wat de Heer heeft geïnvesteerd in de vrouw. Proverbe 11, 22. Sproken 11, 22. Proverbe chapitre 11, Sproken hoofdstuk 11, vers 22. Un anneau d'or au nez d'un pourceau, c'est une femme belle dépourvue de... Alléluia. Suivez-moi très bien. Je vais très bien pas. Si il y avait même l'image du museau du porc, ça allait me faire du bien. Mais c'est bon, je vais quand même parler. Amen. Suivez-moi très bien. Volg mee. Les secrets du progrès. Het geheim van vooruitgang in een familie of een gezin. La Bible dit ceci. Wat de Bijbel zegt hier. J'aime la pensée de la Bible. Ik hou van de gedachten van de Bijbel. Suivez-moi très Het is bien. prachtig. Lisons. Il y a le verset au tableau là. Un anneau d'or au nez d'un pourceau. Is dat een gouden ring en de snuit van een varken? C'est une femme. Het is als een mooie vrouw, mais dépourvue de... Une femme qui n'est pas intelligente. Die onverstandig is. Une femme ignorante d'elle-même. Dus een vrouw die onwetend is van wie dat ze is Une en wat femme ze qui heeft. ne sait pas ce qu'elle est. Ce qu'elle présente. Welke waarde dat ze geeft. C'est une femme dépourvue de ça. Dat is een onverstandige vrouw. Maintenant, je vais dans le contexte. Ik ga in de context van het vers. Is bijvoorbeeld een ring. Comme l'anneau ici. Een ring. C'est l'or, non? Het is goud. Et maintenant, tu prends cet or. En neemt die houten ring. Place ici au nez dit. En zet daar een snuit eigenlijk van de varken. En réalité, le nez du pourceau change de valeur. Parce que son nez a porté un anneau d'or.
Dan verandert de snuit eigenlijk van waarde, want nu draagt de snuit of de varken. Mais voici comment est-ce que le pourceau se comporte. Maar hoe gedraagt, dan moet je gaan kijken hoe gedraagt een varken Lui, zich. pour manger, il doit chercher la nourriture par son museau. Als hij bijvoorbeeld wilt gaan eten of eten zoeken, gebruikt hij zijn snuit. S'il va dans la boue, il ne va pas se tenir compte de l'anneau d'or que là, lui il va commencer à pousser cela et l'anneau devient noir. En als hij modder wil gaan spelen, dan gaat hij niet, de varken niet zeggen van ik heb een gouden ring aan, dus ik mag niet in de modder. Maar hij gaat gewoon gaan spelen zonder eigenlijk te kijken naar de gouden ring. Elle est comparable, il est comparable à une femme. Quand on parle de la beauté, on ne parle pas de la beauté physique seulement, mais d'abord Dieu, il touche l'intérieur, parce que c'est l'intérieur qui dégage une beauté excellente pour attirer celui qui est à côté de toi. En wanneer de Bijbel spreekt over mooie vrouwen, gaat het niet enkel over lichamelijke schoonheid, maar gaat het ook over innerlijke schoonheid, want de Heer investeert zich meer eigenlijk aan de innerlijke schoonheid, want dat zorgt eigenlijk voor aantrekkingskracht voor de man die bij jou is. La beauté, c'est comme un anneau d'or. Want schoonheid is als een gouden ring. Mais lorsque tu n'as pas de valeur divine en toi, tu deviens comme ce pourceau qui va dans la boue avec un anneau d'or. Maar als je al die goddelijke waarden niet hebt, dan ben je vergeleken eigenlijk als een varken met een gouden ring. Aucun homme prendra cet anneau d'or avec la boue, mettre dans son doigt, il va encore le laver. Maar er is geen man die ooit een vulle ring zal nemen, die vol modder zit en direct dragen. Nee, ze gaan dat eerst wassen en dan pas dragen. Alléluia. Amen. Amen. Mais tu vas t'étonner comment est-ce que moi je suis belle, mais mon mari a cherché des femmes. Tu es comme un pourceau, pourquoi? Parce que tu es sale. En sommige vrouwen stellen zich dan de vraag van hoe komt dat mijn man mij bedrogen heeft. Maar kijk, ik ben zelf een heel mooie vrouw. Maar nee, eigenlijk ben je gewoon een gouden ring die in de modder zit. Of een varken die in de modder zit. Ik zal even een evenwicht geven in wat ik sta, want ik zie dat de mama's niet zo blij J'ai senti le cœur déjà trembler. Je vais l'équilibrer. Ik zal een evenwicht brengen in mijn boot. Je suis en train de donner la responsabilité et je montre en fait la responsabilité qui est partagée. Dus ik zeg nog altijd, de verantwoordelijkheid in een gezin of een familie is altijd verdeeld. Het is de verantwoordelijkheid van de man, maar ook van de vrouw. Si tu crois être belle de taille, belle de l'extérieur, vois à l'intérieur si tu es belle. Want sommige mensen of sommige vrouwen kijken enkel naar hun uiterlijke schoonheid zonder te gaan kijken eigenlijk van innerlijk ben ik wel schoon. Une femme dépourvue de sens, c'est une femme qui n'a pas de qualité divine, mais qui se croit bien aimée. La manière dont elle est lorsqu'il met le pantalon. Een onverstandige vrouw is een vrouw die eigenlijk geen goddelijke waarde heeft, maar eenmaal als ze in de spiegel staat, ziet ze van, oh, ik zie mooi, ik kan alle mannen aantrekken, maar als je die innerlijke schoonheid Alléluia. Is het Parce gewoon que niet. lorsque tu mets confiance à la pantalon collant que tu mets, tu te trompes. Si tu n'as pas en toi de valeur divine, bien aimé, on va t'abandonner avec ton pantalon collant. Parce qu'une femme, suivez-moi très bien, une femme, lorsqu'il se met, lorsqu'il s'habille, elle a tendance à voir son corps. Alléluia. Voilà, surtout les jeunes filles. C'est grave. Zeker jonge vrouwen of gewoon vrouwen in het algemeen, als ze zich kleden, ze hebben eigenlijk tendens om te gaan kijken naar de spiegel, dan zit het wel goed en ja, ça va. Mais j'aimerais vous dire une chose. Maar wat ik jullie wil zeggen is, La vraie valeur, de echte waarde in een vrouw, c'est ce que tu dégages. het is de waarde dat je meegeeft. Dat is het geluk dat de man zoekt. Sinon, de belles femmes en taille, ils sont nombreuses. Want er zijn zoveel vrouwen die schoon zijn, die een mooie taille hebben, maar toch zijn ze nog single. Le peu dégage la valeur. Maar heel weinig geven een bepaalde waardes mee. Alléluia. Amen. Je demande que le Seigneur nous donne les mamans de valeur. En ik bid dat de Heer ons vrouwen geeft, de welgestelde vrouwen met heel veel waarde. Les femmes, lorsqu'ils ouvrent la bouche, on sent le bonheur sort. En de vrouwen, wanneer ze spreken, dan komt er enkel geluk uit hun mond. Des femmes, lorsqu'ils parlent, on sent qu'ils sont en train d'attirer les gens parce que tout ce qui sort est bon. Vrouwen die spreken en je voelt ze trekken echt mensen bij hun. Alléluia. Amen. La femme de nature porte toujours le bonheur. Want een vrouw in natuur draagt altijd een geluk in zich. Mais lorsqu'on devient inconscient, Maar als je onbewust bent van het geluk of het gunst dat de Heer je heeft gegeven, ga je het verwoesten. lorsque tu commences à donner le dos à Dieu, à celui qui entretient le bonheur qui est en toi, bien aimé, ce bonheur devient malheur. En je moet weten, als je de rug toekeert aan de Heer,
de rug toekeert aan de Heer, dan verlies je eigenlijk de gunst, het geluk dat in jou zit. Alléluia. Amen. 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 J'ai dit aux femmes. Ik zeg tegen de vrouwen. Et j'ai dit aux jeunes filles. Maar ook aan jonge vrouwen. La manière dont Dieu vous a créé. De manier waarop dat God ons heeft Il a geschapen. investi de grandes choses en vous. Heeft heel grote dingen geïnvesteerd in ons. Et soyez le bonheur de vos maris En et je de moet vos het futurs geluk maris. zijn van je mannen en je Alléluia. toekomstige mannen. Et j'aimerais encore ajouter. En ik wil toevoegen. Soyez aussi leur couronne. Je moet ook hun krans zijn. Alléluia. Kroon. Lorsqu'une femme se porte très bien, Want als een vrouw zich goed gedraagt, c'est l'homme qui reçoit les honneurs. want het is de man die de eer van ontvangt. Amen. Alléluia. Oui. Lorsque la femme est dépourvue de sens, la honte tombe sur. D'ailleurs, als een man, als een vrouw. Parce que vous avez ta sonne. Als een vrouw onverstandig is, dan de schande komt ook aan de man toe. Want er zijn sommige mannen die zeggen van, weet je wat, blijf helemaal thuis, want je brengt mij enkel te schande. Alléluia. Amen. Oui. Pourquoi vos maris n'aiment pas sortir avec vous? Waarom gaan de mannen niet graag uit met hun vrouwen? Dan moet je gaan nadenken. Tu as pleuré inutilement. Travail. Heeft niets te maken, je moet niet ervoor gaan wenen, maar bewerk je karakter, je waarde. On est spirituel, il y a d'autres choses, il faut travailler, il faut l'intelligence. We zijn geestelijk, we moeten geestelijk zijn, maar sommige dingen heeft niets met geestelijk te maken, maar gewoon met intelligentie gaan Je bewerken. t'amène quelque part, tu me vois rester tranquille, demain je t'amène. Bijvoorbeeld, we gaan ergens naartoe op bezoek, je ziet ik zit rustig op mijn mat en jij zit praten. Denk je dat ik de volgende week je weer ga meenemen bij een vriend of bij iemand? Non. Alléluia. Amen. Ouais, laissez-moi vous dire. Laat mij echt zeggen. Parce que peut-être ton mari aura honte de te dire, mais moi je te le dis. Misschien ga je man op de schans zijn om je te zeggen van, het is daarom dat je niet graag meepakt, maar ik zeg tegen jullie, zullen jullie dat weten, van als je man je nooit met jou ergens naartoe gaat, dan is er wel een probleem. Of iets dat hem stoort. Amen, Jacques. Alléluia. Proverbe chapitre 31. Sproken hoofdstuk 31. Vous êtes d'accord avec moi? Zijn jullie mee eens? Amen. Si vous me dites Amen, vous me permettez de vous parler. Amen. Als jullie amen zeggen, dan geef me toegang om jullie nog meer te gaan vertellen. Sois des filles de valeur. Ik wil dat mijn dochters van waarde worden. Oui, vous soyez un déco quand vous êtes avec vos maris. Wat is dit? Décoration. Ik wil dat jullie decoratie zijn voor jullie Les accompagnatrices. mannen. Begeleiders van jullie mannen. Alléluia. Of metgezant. Oui. Amen. Ils ne sont pas là pour détruire la décoration. Jullie zijn er niet om de decoratie te gaan verwoesten, maar om het mooi te maken. Sproken hoofdstuk 31. Vous êtes d'accord avec moi? Zijn jullie mee eens? Moi, je reçois ces doléances. Je suis arrivé. Vous savez, l'expérience vient lorsqu'on écoute beaucoup. Want ervaring, hoe loop je ervaring? Door heel veel te luisteren naar andere C'est mensen. terre à terre. Je hebt geen basis, geen inzicht. C'est trop terre à terre. Een vrouw die geen inzicht heeft, die... Ja, dus kun je ook nog niet maken. Die geen inzicht heeft. Non. Le comportement d'une personne Het gedrag van een persoon doit dépendre dans le cadre où tu te trouves. wordt bepaald in de plaats waar dat je bent. Alléluia. Amen. Tu es dans un lieu où tu t'amènes quelque part où tout le monde prend un morceau de pain, toi tu prends 5. Bijvoorbeeld, we gaan naar een plaats en iedereen pakt 1 toast en jij pakt er 10 of 5. Dan... Si pour ta famille tu vas manger le foufouard, prends un.
Neem gewoon één. Als iedereen één eet, neem je ook Et bien, en één. fait, En als je de honger hebt, ga gewoon thuis en eet tu verder. fais la honte de ton mari. Want dan, Et demain, il t'en donnera plus. dan ben je een schande voor je man, maar je blijft maar eten en eten, terwijl dat iedereen heel chic en mooi aan het eten is. En dat is eigenlijk een schande voor je man. De volgende keer gaat hij Halleluja. meepakken. Amen. Non, si je ne vous le dis pas, Als ik le het Seigneur jullie me niet demandera zeg, compte. de Heer zal me uit verantwoording gaan vragen. Dus daarom riskeer ik om jullie te vertellen, zodat jullie gelukkig mogen zijn in jullie huwelijk. Alléluia. Amen. Alléluia. Oui, Amen. mais tu as le bonheur, mais tu manques l'instruction. Want je hebt het geluk in jou, het gunst zit in jou, maar je hebt geen instructies hoe dat je dat moet bewerken. Ces poissons, vraiment avec du pain, il fallait mettre des foufous. Pas vraiment ce quoi. Ici, ce n'est pas question. Vous êtes dans une autre cadre. Die zeggen bijvoorbeeld, je gaat ergens naartoe en sommige mensen zeggen, oh massa, wat is dat nu voor een teken? Terwijl dat een chique plaats is, maar eet dat gewoon en thuis mag je foe eten of wat je wilt eten. Alléluia. Amen. Très important. Heel belangrijk. Vous cherchez beaucoup. Jullie zoeken heel veel Vous fantasie, négligez l'instruction. maar jullie verwerpen de instructies. Maar de Heer heeft ons instructies. Dat is het doel van de gemeente. Dieu est dans la sociologie. Maar Heer zit in de sociologie, Dieu est dans le spirituel. we zitten ook in het Dieu est dans geestelijke, l'économie. maar ook in de economie. Il est en tout. En God zit in alle domeinen. Tu as le bonheur, Je hebt het geluk in je, mais tu ne sens pas cette attraction. maar je voelt die aantrekkingskracht niet. S'habituer de vos maris. Gewoon zijn van je man is Tu ook es niet tellement goed. habitué de Je ton bent zo mari. gewoon van je man, L'homme ne s'habitue pas à la femme. maar een vrouw is nooit gewoon aan haar Écoutez-moi, man. je suis un homme, je vous dis. Ik ben een man, dus ik zeg Ce het n'est pas le jullie. nom de maman, c'est un Christ, je vous parle. Het is een dienst, ik Dis-moi spreek amen. jullie, zegt amen. L'homme voit la beauté de sa femme. Wat een man wil, is dagelijks de schoonheid van zijn vrouw gaan beleven, meemaken en zien. Alléluia. Amen. Pyjama, chevet, désordre, depuis le matin Pyjama, jusqu'au soir. c'est morgens L'homme tot regarde, avonds. tu vas voir. Télévision, il regarde la beauté des autres femmes. Toi, tu es là, il ne te regarde même pas. Pourquoi tu ne le pousses pas à te regarder? Tu es tellement sale et moche. Want zo'n vrouw van 's morgens tot 's avonds, pyjama, haar, snorten en niets doen. Je man kijkt naar tv, naar de schoonheid van andere vrouwen, terwijl dat hij naar jouw schoonheid moet gaan kijken. Je parle comme un père. Ik spreek tegen jullie als uw Alléluia. vader. Amen. Amen. Oui. Tu attends le dimanche et tu attends la sortie. Je mag- Mais quotidiennement, quand tu es à la maison, tu es comment? Comment? Maar sommige vrouwen wachten gewoon als ze uitgaan, of ze komen naar de gemeente, dan gaan ze mooie kleren dragen, schminken. Maar van maandag tot zaterdag, of voordat je uitgaat, hoe ben je thuis? Schmink je jezelf ook een beetje? Draag je mooie Alléluia. kleren? Les hommes chrétiens deviennent fidèles parce que les femmes chrétiennes, ils croient que Rabba Santa Rabba, c'est fini. Non, ça c'est une autre dimension. Et l'autre de la beauté aussi, c'est notre dimension. Tu dois Dieu ne descendra pas pour te laver, te donner de bons habits et mettre les cheveux. Je moet weten, dat heel veel christelijke mannen zijn ontrouw en plegen ontucht. Waarom de christelijke vrouwen denken enkel binnen dat dat belangrijk is. Nee, maar draag ook mooie kleren, schmink je ook, dat is ook belangrijk. Si déjà tu dégages le bonheur, si déjà tu es riche à l'intérieur, Want als je al heel rijk en verrekend bent in je innerlijk, veillez à cela. dus moet je ook waken aan je uiterlijk. Tu attireras le cœur de l'homme. Dan ga je je man kunnen aantrekken. La femme aime écouter l'homme le voir. Want een vrouw luistert graag naar haar man, maar een man kijkt graag naar zijn vrouw. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand tu vois un homme te dit, moi j'aime cette couleur-là, j'aime les cheveux comme ça. C'est là il y a des hommes qui n'ont pas, qui ont le langage difficile à dire à leur femme, je veux ça. Mais lorsque tu vois, ils parlent en parabole, cherche à le faire, il aime ça. Dus heel veel mannen gaan nooit duidelijk gaan zeggen van dat vind ik mooi, dat vind ik leuk, dat. Maar als je hoort van je man zeggen bijvoorbeeld van oh ja, dat haar staat je wel. Dat is al een hintje van jou van oh die houdt wel wat soort haar, dus doet dat wel regelmatig. Une femme de valeur développe non seulement bien aimé.
ce qui est à l'intérieur, il doit développer les oreilles. Tu écoutes l'homme parler, mais autrement. Dus een vrouw met heel veel waarde, met heel veel geluk en gunst in zich, ontwikkelt ook haar oor van wat haar man zegt. Dan moet je altijd gaan horen en Si ma femme kijken. s'habille bien, je n'ai pas besoin de lui, tu es bien habillé. Si elle sait seulement, je lui dis, ah, ça où? Et c'est que ça m'a enlevé. Bijvoorbeeld mijn vrouw weet, ik zeg nooit van, oh je bent mooi Tout homme a sa manière de parler. Maintenant, la femme qui est à côté de l'homme doit avoir les oreilles. Pour comprendre Dus bijvoorbeeld mijn vrouw, m'a apprécié. mijn vrouw, Je chercherai beaucoup. Oui, vas-y. dus mijn vrouw weet, ik ga nooit gaan zeggen van je bent mooi gekleed, maar als ik vraag bijvoorbeeld van, ah waar heb je dat gekocht? Dan weet zij al van, ik vind het wel mooi. C'est un code d'amour. Het is een code tussen ons. Lorsque celle-ci se présente devant les gens, l'homme est couronné même s'il n'est pas là. Dus een vrouw die zich goed gedraagt, heel veel waarde geeft, zelfs als een man er niet bij is, wordt hij gekroond. Bien-aimé, je vous dis un secret. Les mondes connaissent ces choses. Hier, j'étais avec des jeunes, on a parlé beaucoup et on s'est posé des questions. Vous savez, tous les hommes qui résistent dans le monde, ils utilisent les principes de la Bible. En gisteren met de jongeren hebben we dat ook besproken. Alle mensen die heel veel succes hebben in de wereld, gebruiken gewoon de principes van de Bijbel. Mais nous qui dormons avec la Bible, nous ne résistons pas. Maar wij die slapen dag en nacht met de Bijbel, wij slagen. Parce que nous avons le secret, mais on n'utilise pas. Want wij kennen het geheim, we hebben het geheim, maar we gebruiken dat niet. Lorsque tu écoutes la parole de Dieu, tu ne le mets pas en pratique. Un païen écoute ce que moi je suis en train de dire, il le met en pratique, il aura ton mari. Bijvoorbeeld, Il aura ton mari. jij die luistert naar de prediking, maar je zet dat niet in praktijk. En ongelovige die dat hoort en dat wel in praktijk zet, en wel dat gaat hij een man kunnen afspannen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh, dis-moi Amen. Amen. Oui. Toi, tu crois que ton mari a besoin d'écouter l'odeur de ta bouche parce que depuis le matin jusqu'à 12h sans se brosser. Alléluia. Mais tu lui prépares la nourriture. C'est ça qui se passe. Er gebeurt heel veel vrouwen die bijvoorbeeld de tanden niet poetsen 's morgens, maar ze bereiden wel voor de mannen voor. Nee, dat kan niet. Suivez-moi. Nee, ik weet wat ik zeg, jullie lachen ermee, maar dat zijn realiteiten en Je ne dingen. veux pas que mes enfants pleurent. Ik wil niet dat mijn Je veux kinderen que vous puissiez wenen, influencer vos maisons. maar ik wil dat jullie huizen beïnvloeden. Amen. Je ne vous apprends pas bien aimé à brosser les dents, mais tu dois le faire. Ne crois pas que tu es habitué 20 ans avec mon mari. 20 ans. Il m'a offert 20 ans vraiment. Non, non. En sommige mensen zeggen, ja, achter 20 jaar is die ontrouw geweest. Achter 20 jaar, nee, het zijn gewoon een bepaalde principes en bepaalde dingen die je in praktijk hebt gezet. Alléluia. Amen. Même au 21e siècle, ici en Europe, il y a des petits chiclettes, des petits trucs, mais dans la bouche pour se sentir bien. Ça fait du bien aussi à l'homme. En soms moet je ook gaan parfumeren, kauwgom of snoepjes eten, maakt niet uit, want de mannen hebben dat ook graag. Ah, Qui m'excite? wie begrijpt mij? Wie begrijpt mij? Ik geef jullie het geheim mee. Si vos maris n'arrivent pas à vous parler, moi je vous dis. Des fois, c'est honte de dire ta bouche, ça mon vie. Want ik weet dat Tu dis sommige ça mannen, à ta femme. Moi je te dis des fois. want misschien ga je man beschaamd zijn om te zeggen van schatje, het ruikt even. Maar ik zeg het je zodat je dat weet. Il n'aime pas le dialogue. Il n'aime pas le dialogue. Mais tu te sens mauvais. Tu veux comment l'homme veut pas. Tu veux que l'homme parle avec toi en face. Tu sens mauvais. Maar sommige vrouwen klagen van ja, mijn man wil nooit met mij praten en met mij leggen en zo. Maar misschien stink je gewoon of is er een bepaalde geur. Alléluia. Dus daarom zeg ik het je. Alléluia. Amen. On est en Europe. Le contrôle de dents, on le fait à tout moment. Ja, je kunt jaarlijks op controle gaan voor je tanden. Les secrets Het geheim pour le progrès d'une famille. voor een vooruitgang in een familie. Il y a les choses pour prier. Er zijn dingen waarvoor je Il moet y a aussi bidden, des choses qu'on doit faire. maar het zijn dingen, bepaalde dingen dat je wel moet gaan handelen en praktijk zetten. Ne prie pas, n'attends pas l'ange. N'attends pas l'ange de venir faire ça à ton âge. Ah ja, je hebt sommige dingen moet je niet wachten tot de engel komt en neemt je tandenborstel of en begint je te schminken bijvoorbeeld. Dat moet je zelf doen.
Parce que le Seigneur nous a donné l'intelligence. Maar de Heer heeft ons ook de intelligentie gegeven. Alléluia. Amen. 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 Je crois que vous me comprenez très bien. En ik hoop dat jullie me goed begrijpen. Voici le second secret. Wat is het tweede geheim? Le second erreur qui brise. Ah, ja. Dus je gaat 3 dingen gaan zeggen of opsommen die eigenlijk het geluk of het gunst van de vrouw verwoest. Beaucoup d'hommes sont devenus immatures. Je dis beaucoup d'hommes sont devenus immatures car le bonheur dégagé par la femme, c'est un héritage qui vient de Dieu. Donc, si un homme est encore enfant, il ne peut pas jouir de l'héritage qui vient de Dieu. Oké, dus het tweede punt is als een man onverantwoordelijk is of onmatuur is, kan hij nooit gaan ontdekken en ontwikkelen wat de vrouw, het geluk dat de vrouw in zich heeft. Alléluia. Amen. Galates chapitre 4 verset 1er. Galaten hoofdstuk 4 vers 1. Galates chapitre. Galaten. On n'a pas lu. Ah, Proverbe. On n'a pas dit ça. Ah, d'accord. Merci, Carlos. Ok. Ja. Oui, 31. Ja, non, maar on retourne au Proverbe. Maar eerst on n'a pas lu. J'ai pas niet fait attention. gelezen, inderdaad. Spreuken 31. 10 à 11. Van 10 tot 11. Proverbe 31, 10 à 11. On veut sauter, mais on me fait retourner aux femmes. C'est magnifique. Hoofdstuk Spreuken 31, hoofdstuk 31 vers 10. Proverbe 31. Écoutez, qui peut trouver une femme vertueuse? Een sterke vrouw, wie zal haar vinden? Cette parole, c'est comme une viande. C'est tellement magnifique. Non, ça dépend de la personne qui les prend. Moi, je les reçois comme une viande. Parce que... Voor mij het woord, of deze woorden, is als vlees. Het is zo lekker. Non, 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 c'est pas parce que je suis homme. C'est parce que ça me donne l'équilibre. Un homme doit être équilibré. Ik zie daarmee blij, niet omdat ik spreek tegen de vrouw of tegen de vrouwen, maar het is omdat de relatie is altijd evenwichtig. Dus verantwoordelijkheid komt van beide kanten. Qui peut trouver une femme vertueuse? Een sterke vrouw, wie zal haar vinden? Elle a bien plus de valeur que le père. Ze heeft meer waarde dan parels. Vous comprenez ce que la Bible nous présente? Vous comprenez la Het valeur vergelijking. d'une femme qui a des qualités? Dus een vrouw die heel veel kwaliteiten heeft, wordt vergeleken met een parel. Qui a de la valeur. Ce n'est pas une femme qui est liée aux petites choses. Het is niet een vrouw die verbonden is met een heel kleine Une zaak, femme qui a une vision. maar een vrouw die een visie heeft. Lorsque tu parles avec cette femme, tu as l'envie de l'écouter. En wanneer dat die vrouw praat, wil je echt naar haar luisteren. Alléluia. Amen. Pose-toi la question. Stel jezelf de à ta vraag, maison. wat het gebeurt Lorsque bij tu thuis. commences à parler, laisse-moi torcher, tu parles toujours de bêtises. Bijvoorbeeld als je praat, je man, weet je wat ik zie daar, die zegt altijd stomme dingen. Alléluia. Si on ne te répond pas bien, tu dois examiner qu'est-ce que tu dis. Want als je man niet altijd goed antwoordt, dan moet je gaan examineren en gaan kijken van, wat zeg ik tegen mijn man? Jamais tu peux chercher le diamant et tu le trouves, tu deviens nerveux. Want er is niemand die diamant terugvindt en die nerveus is. Alléluia. Mais la Bible dit, cette femme a de la valeur plus qu'une. Maar de Bijbel zegt, die vrouw heeft meer waarde dan parels. Of is meer waard.
dan paren. Moi, je crois que si vous retournez dans vos maisons, vous allez changer beaucoup. Mais le problème maintenant, c'est quoi? Si on parle à une prostituée de la rue, une prostituée, elle les reçoit, elle le met en pratique, elle devient forte. Non, non, c'est le fétiche, c'est pas le fétiche. Elle a écouté les principes, elle a mis ça en pratique. Toi, tu écoutes beaucoup, tu ne mets pas ça en pratique. Va jeter ça, ce n'est pas un problème. Tu plairas toujours. En je moet weten, wij luisteren heel veel dingen, heel prediken, heel veel principes. Maar als we dat in praktijk zetten, zullen we winnen. Maar bijvoorbeeld een prostituee die dat wel hoort in de praktijk zet, hij zegt nee, ze heeft mijn man betoverd. Nee, ze heeft je man niet betoverd, maar ze heeft gewoon de principes in praktijk gezet. Amen. Vous savez, si un chien commence à mordre son patron, son chef, vous devez voir des choses. Soit le chien devient malade, ou bien tu le touches mal. En bijvoorbeeld als je ziet dat een hond eigenlijk haar eigenaar aanvalt of beet, dan moet je gaan kijken naar de relatie van ofwel is er iets mis met de hond, ofwel is er iets mis met de baas, waardoor dat de hond hem aanvalt. En dat is de wijsheid. We moeten gaan kijken naar de twee personen. Tu dois comprendre. Ton mari est malade, ta femme est malade, ou bien c'est toi qui le touches mal. En dan moet je gaan kijken van, is mijn man ziek, of is mijn vrouw ziek, of ben ik die niet goed gedraagt. On ne caresse pas un chien au sens contraire de ses poils. Maar we aaien nooit tegenovergestelde richting van de groei van de hart van de hond. Et le verset 10. Vers 11. Verset 11. Les termes de son mari, écoutez, d'abord ici, nous devons comprendre, la femme doit comprendre que dus de vrouw moet begrijpen, elle est représentée devant son mari comme une perle. Dus die vrouw wordt voorgesteld aan een man als een parel. Quelque chose de précieux. Iets die heel veel waarde geeft. Comment est-ce qu'on saura que je suis quelque chose de précieux? En hoe kun je dat weten? Van ik heb heel veel waarde. On va te conserver. Het is de manier waarop dat je bekend wordt, dat je behoud wordt. Quelque chose de précieux, on les conserve bien. Dus wanneer je iets waardevols hebt, toi-même tu sauras, dans cette maison-là, on ne touche pas à ça, parce qu'on les conserve. Bijvoorbeeld bepaalde kinderen of mensen weten van, dat mogen we niet aanraken, want dat heeft heel veel waarde. Dus zelfs als mensen dat niet zeggen, maar de manier waarop dat mensen met je omgaan, ga je weten van, ik heb heel veel waarde in de ogen van mensen. Alléluia. C'est cette femme, c'est celui qui s'inspire, qui reçoivent les bonnes choses quotidiennement de la part de l'Éternel. En die vrouwen met heel veel waarde zijn dingen die dagelijks geestelijke gunsten eigenlijk krijgen van de Heer. Ik zal een evenwicht brengen straks in mijn boodschap. Le cœur de son mari a confiance en elle. Alléluia. Het hart van haar man vertrouwt op haar. Si ton mari als jouw man ne te présente pas sa confiance, je niet vertrouwt of aantoont dat hij jou vertrouwt. Des raisons géopolitiques. Soit il n'a pas compris ce que tu es. Dus er gaan er twee redenen zijn. Ofwel begrijpt hij niet wie hij bent. Alléluia. Of wat hij hebt. En waardoor dat hij jou niet vertrouwt. Ou bien il ne sait pas réellement ce qu'il a lui de sa part. En als de man ook niet weet wat hij gekregen of welke gunst dat hij heeft gekregen van de man. Alléluia. Amen. La Bible dit, lorsque tu as cette femme, dus als je die vrouw hebt met heel veel waarde, ton cœur, je hart doit faire confiance. moet haar vertrouwen. Et les produits ne lui feront pas défaut. En hij zal nooit aan winst aanbreken. Alléluia. C'est un homme équilibré. Het is een evenwichtige man. Sorry. Mais regarde dans certains mariages. Maar kijk naar bepaalde huwelijken. Est-ce que tu connais les codes de ton mari? Les codes de ton mari? Code, par exemple le bancaire. Bijvoorbeeld ken je code van je man. Tu connais les codes de téléphone de ton mari? Code van je telefoon van je man. Tu connais le code d'e-mail de ton mari? Van zijn e-mail, zijn paswoord. Ken je dat? Tu connais? Ken je dat?
Alléluia. Amen. Et non, ceux qui connaissent, gloire à Dieu. Maar de mensen die kennen, glorie aan God. Montre certains codes, cela veut dire qu'il y a de la confiance. Want als hij toch zijn paswoord en alles meegeeft, dan vertrouwt hij jou wel. Mais cela ne suffit pas de te donner seulement les codes. Il doit aussi autrefois te donner la carte. Ah, mais oui. Die zei, het code geven bijvoorbeeld van een bankkaart is niet genoeg. Maar hij moet je ook vertrouwen dat hij zijn bankkaart aan jou heeft, moet hij ook jou kunnen vertrouwen dat je niet te veel gaat uitgeven. Ne touche pas ma carte. Sommige mannen zo wat raak mijn kaart niet aan. Pas de confiance. Want als je gewoon niet vertrouwt, dat ze weet, gaat te veel uitgeven. Qui ne te fait pas confiance, il te donne seulement les codes. Alléluia. Ne touche pas mon téléphone. Raak mijn telefoon niet aan. Ne touche pas mon téléphone. Raak mijn telefoon niet aan. Et tu m'as donné les codes. Je hebt me toch een paswoord gegeven, dus mag ik het wel aanraken. Les chrétiens pleurent. Veel christen zijn heel C'est la vie des ongelukkig. chrétiens ici. Dat is het leven van heel veel christen. Moi, mes codes, ma femme me connaît. Al mijn paswoord en code mijn vrouw kennen het. Et la carte aussi, elle peut prendre. En mijn bankkaart mag ze ook nemen. Alléluia. Amen. Frère, regarde-moi bien. Amen. Amen. Oui. Nous devons faire beaucoup d'attention. We moeten goed opletten. Oui. Parce que la confiance, là, lorsque l'homme reçoit cette confiance, ça doit maintenant être réciproque. En als je het vertrouwen krijgt van jouw man, moet je ook hem gaan vertrouwen. Et de même aussi avec les femmes, l'homme, et surtout les femmes, l'homme ne connaît même pas le code. En meestal zijn er vrouwen die heel sneaky zijn, die eigenlijk dingen verbergen en die willen meegeven. Même pas. Mais vous êtes en mariage. Maar toch zijn jullie getrouwd. Vous êtes en famille. Een gezin, een familie. C'est malheureux. Het is ellende. Alléluia. Amen. Acclamons Jésus. Acclamons un peu Jésus. Regardons le verset 30 de ce passage, le verset 30. Laten we vers 30 nemen van hoofdstuk 31, maar vers 30. Le verset 30. Ceux qui ne sont pas encore mariés, Voor de mensen die nog niet getrouwd zijn, ne cachez rien. verberg niets. Un jour tu mourras. La banque va tout prendre. Verberg niets aan je vrouw of aan je man, want stel dat één van jullie komt te sterven, dat je toch weet Parce que tu wat ne hij sais pas moet doen. comment est-ce que tu vas mourir. La grâce est trompeuse. Voici maintenant. La femme reçoit la grâce d'être la porte-bonheur. En de vrouw ontvangt een gunst van de Heer om het geluk te brengen. Lorsque cette grâce te monte sur la tête, ça te rend orgueilleuse. Maar als jij denkt van je gunst komt niet van God, maar van door wie hij bent en wat hij doet, dan is het bedriegelijk. Het is bedriegelijk. De perdre ce que tu peux donner à ton mari comme étant une En femme. dan verlies je eigenlijk wat hij een man moet meegeven of wat hij kunt geven als vrouw. Et la beauté est vaine. En schoonheid is edel. Voici mon secret. Wat is mijn geheim? Le secret majeur. De grootste geheim voor een Les vrouw. codes d'ouverture. De code om het geluk open te zetten. La Bible dit, Maar de Bijbel zegt, la femme qui craint l'Éternel maar een vrouw est die celle qui sera louée. de vrouw die Alléluia. de Heer vreest moet La worden crainte. genoemd. De vrees. C'est le seul secret Dat is het geheim qui eigenlijk. peut conserver le bonheur que la femme a. Die eigenlijk het geluk kan behouden dat de vrouw heeft ontvangen van de Heer. La femme qui craint l'Éternel De vrouw die de Heer vreest, sera louée. wordt geroemd. Alléluia. Amen. J'ai débordé. J'ai débordé. Je dois arrêter. Ik zal hier eindigen.
On va continuer le dimanche. Volgende week zullen we Sinon, verder praten. je vais aller trop vite. Anders ga ik te snel praten, terwijl ik heel belangrijke dingen wil meegeven. Que le Seigneur vous bénisse. Dat de Heer jullie zegent. Ma prière est que Mijn gebed is dat vanaf que les choses vandaag, changent dans vos familles. dat er dingen kunnen veranderen in jullie familie en gezinnen. Dat een vrouw, Je voudrais te dire une chose. ik wil u vrouwen, ik wil jullie iets zeggen. Tu es une actrice incomparable. Je speelt de grootste hoofdrol. Dieu a investi en toi un travail. De Heer heeft heel veel geïnvesteerd in de vrouwen. Mais tu dois craindre l'Éternel. Maar je moet de Heer vrezen. La crainte de l'Éternel Als je de Heer vreest, va briser toute influence du monde se manifester dans ta vie. alle invloeden van de wereld die zich willen manifesteren in jou, zullen verbroken worden door je vrees aan de Heer. Le dimanche, nous allons continuer ce thème Volgende week zullen we verder praten met hetzelfde thema. pour sauver nos familles et nos églises. Zodat we onze gemeente, maar ook onze familie kunnen redden. Dat de Heer jullie zegent. Acclamons